Weet je, ik ben op zoek naar een beker. Op de eerste verdieping. Oké. Daar heeft zij winkel. Weet je, je weet wat er gebeurd is, hè? Ja, jammer net. Dat ze, Cambuur dat ze geen beker hebben. Blunder. Dan maar wij toch even verhoring inbrengen, denk ik, hè? Ja. Wij hebben een idee wat ze krijgen, Matte. Nou, een mooie beker mooi in Grut Egen, hè? Ja, prachtig. Het En dan, glimt het roer. Komt er een voetballer in. Ken je hier een tekst, had je hem dat willen? Plakken we die er even mooi op. Voor de band is het natuurlijk geweldig. En voor deze jongens, die maak ik wat in handen natuurlijk, hè? Ja, de mat zou wel goed komen, denk ik. Ja. Alsjeblieft. Ja, had ze toch nog zo'n beker? Nou, daarom, hè? Ja. Daarom. Nou, dankjewel. Ja, oké. Hoi. We hebben in onze stad een mooi voetbalclubje, maar ze winnen nooit Mooi beker niet. prijzen en zeker geen cupje. De beker. Kijk, nou de teammanager hè, dan moet de teammanager er even bij. Die hem nog net, hè? Jongen. Ja, dan mag ik er zo even terugbellen. Nou mannen, in eigen stadion ook nog wel wat fijner, denk ik, hè, dan daar bij Zwolle, of niet? Vooral Tij was erg teleurgesteld. Het is mooi dat jullie aan ons hebben gedacht, dus Ja, tuurlijk denken wij aan Cambuur. dat is zeker mooi. Ja, ze hebben een beker gewonnen. Ja, dan moeten we even klappen, meneer. Ja, dan op ons teken, zometeen. We hebben er ook wat opgezet. Doch nog in beker. Toch nog een beker. Toch nog een beker, ja. Nou, ik denk dat jullie me hartstikke verdiend hebben. Hey! Nee, mooi dat we nog even iets kunnen ontvangen voor jullie. Ja, wij wel. Ja, jullie wel ja. De KNVB niet, jullie wel. Hartstikke mooi. Oké, graag gedaan, man. Dankjewel.